Jongens, kunnen we eens even aan de tekst horen? Yes. Best. En waar de tekst? Weet ik net. Ik zoek. Oh, heren. Ben je er al? Hoe lang je dat nog in? Een hier is 100. Ik laat zeggen dat je mooi op tier bent voor zo'n skoffelines. Zit ze nou in die cels te praten? Nee, van zelfs net. Ik laat hier in het liek, hè? Zie waar is het dan? Och, heren, ben we er al? Maar wie ben nog net los, hè? We zijn nog net los. Nee, we zijn er net los. Ben we nog net los? Nee, van zelfs net. 1 juli pas. En 2 en 3. Draaien? Dat wie toch een meer waar optie. En mij het gewoon een succes op je van. Oh ja, goed plan. Yes. Best. Maar hoe zit het dan met achter Jochen? Die had ze nog net neemt. Nee, en zie je nog helemaal net. Dat moet dus niet worden. Ja, want de tier had geen skoft. Dat ga ik terug. Wie ben nog net zoveel, hè? Dat mag net zeggen, jonkje. Dan komen ze natuurlijk net. De tijd zult leren. Die het heelt alle wonden. Dus dat betekent dat het wel goed komt. Ja, van zelfs komt het. Om 3 weken zijn wij de klaar. Dan gaat het doek iepen en gaan jou in tijd waarom. Dus, kom 1 en 2 en 8 en 9 juli naar Komsweg en ga maar uit in tijd waarom. En als het heel droog wordt, geen vanzelfs, dan spelen we echt 3 en 10 juli. Dus, we komen hè? Want